Tweede stukje voor je top 10. Ja. Top 5. Top 5, oké. Om maar mee te beginnen. Mijn nummer 5 is net zoals mijn nummer 10 eigenlijk ook een beetje een soort franchise represent. Dat is namelijk Star Wars Episode 5, The Empire Strikes Back. Ik ben niet zo Star Wars. Ik weet dat. Ik neem je dat ook absoluut niet kwalijk, want daar ken ik er meer van. Maar ja, god, het is al vanaf jongs af aan is dat iets. Ik ben natuurlijk, ik was echt een kind toen al die dingen net opkwamen. Ja, dus het is echt een avonturending. Door de jaren heen is het misschien wel zo dat ik The Last Jedi een betere film vind. Dat is deel 8 uit de franchise. Het is de meest divisive film uit de franchise. Hè. De wereld bestaat echt daarin uit twee kampen. Mensen die hem geweldig vinden en mensen die Rian Johnson, de regisseur, met pek en veren over straat heen willen slepen. J.J. Abrams is die dingen toch gaan doen? Of die heeft er 2 gemaakt. Deel 7, The Force Awakens. Toen heeft Rian Johnson deel 8 gemaakt. En eigenlijk zou Colin Trevorrow van Jurassic World deel 9 gaan maken. Maar die is afgehaakt of eruit geschopt of in ieder geval dat ging niet meer. En toen heeft J.J. Abrams ook deel 9 gemaakt. That being said, ik vind deel 8 misschien wel de beste film uit het geheel, omdat die dingen deed die we niet gewend zijn van Star Wars. Die maakte wat gedurfdere keuzes qua storytelling en die ging wat meer de duistere kant op. Wat bij een hoop dat mensen, is ook wat die film, wat jou die film beter doet vinden dan de eerste? Ja, kijk, elke Star Wars is natuurlijk geen hogere wiskunde als het om cinema gaat. Elke film valt wel... Een Wild West film, maar dan in space. Elke film valt wel wat aan te merken in dat opzicht. Maar ik vind... het is halverwege 80 jaren, hè? Ik vind het leuk als er gedurfde keuzes gemaakt worden in zo'n film, alsnog. En Last Jedi deed dat. Maar toch kies ik voor deze lijst voor Empire Strikes Back, omdat die wat meer, wat representatiever is voor de franchise als geheel. Mm-hmm. En de franchise als geheel is voor jou in de cinemaplek die het in jouw hoofd zou moeten hebben, top 10 waardig? Ja, absoluut. Star Wars. Absoluut. Ja, ik vind het bijzonder knap wat ondanks Jar Jar Binks. Ondanks Jar Jar Binks, maar Phantom Menace bestaat niet, dat is gelogen. Oké. Ja, wat George Lucas in elkaar heeft getoverd vanuit zijn hoofd is gewoon enorm knap. En ja, dat is door de jaren heen is dat gewoon overeind gebleven. En Zag ik nou laatst iets voorbij komen dat Spielberg zelfs op een moment op de rol stond om dat te regisseren, maar dat ging niet door. Klopt, want die was toen met Indiana Jones bezig. Ja. Maar goed, ook weer de technologische stappen die zijn gezet op filmgebied. Ja, het is baanbrekend. Van beeld en geluid, waar de hele filmindustrie als geheel gewoon van heeft geprofiteerd. Hè? Nou ja, ILM, het grootste effectshuis ter wereld. Dat dus mijn nummer 5. Nummer 4, weer iets heel anders. The Isle. Het Koreaanse juweeltje van Kim Ki-duk. Ik zag hem hier inderdaad al op tafel liggen. Hallo. Deze film laat zich wat mij betreft gewoon het best omschrijven als een melancholische herfstdag en dan in de beste zin des woords. Het is een waar je lekker in kan onderdompelen. Nou, het is geen opwekkend materiaal. Het is absoluut geen opwekkend materiaal. Nee, het is een film die echt heel erg zwaarmoedig is. Ja. Zowel in storytelling als qua... Vrijwel geen dialoog. Qua visuals. Hij is traag als dikke stront. Maar vrijwel geen dialoog en daardoor voelt hij al traag. Ja, maar het is wel een film waar... We zijn natuurlijk gewend dat de dialoogplot ook een beetje... Ja, dat klopt. Dit wordt heel veel visueel wordt ja, het wordt het verhaal vrijwel alleen maar verteld. Maar het zijn wel beelden die gewoon bij je blijven, zeg maar. Ja, absoluut. Hè? Ik heb die film, denk ik al zeker 10 jaar niet meer gezien. Maar tot op de dag van vandaag weet ik gewoon... Ja. Je filmt de film. Zo'n film is het. Ja, dus het is geen film die ik aan iedereen zou aanraden. Absoluut niet. Ook al staat hij bij mij heel hoog in mijn top 10.
Het is een film waarvan ik ook zeker weet dat het niet voor iedereen is. Nee, je gaat niet op een stille zondagmiddag even met je gezinnetje kijken. Het is geen we allemaal. gaan eens even blij worden van een film. Dat, Nee, zeer zeker niet. Maar ja, voor wie er even in wil investeren. Ja. En die er even over na wil denken, hè, die dat echt op zich af wil laten Het is wel komen. 2 uur lang ook die film. Ja, volgens mij wel. Dat gaan we gelijk even kijken. Kan ik zo gauw niet terugvinden hier. Nou, kijk wel even. Ga maar een beetje van. Desalniettemin, ik vind het een plaatje en absoluut de moeite waard. Nummer 3. Staat er niet op. Weer iets heel anders. We vliegen alle kanten op met mijn top 10 lijstje. Sin City. Wat mij betreft, ja, het meeste werkje van Rodriguez. Ondanks dat hij natuurlijk heel veel lollige films heeft gemaakt die heerlijk biertje, popcorn niveau hebben, is Sin City voor mij een film, natuurlijk gebaseerd op de graphic novels van Ik vond Frank dat ding Miller. wel leuk van hem. Weet je wat hij samen met Tarantino gemaakt heeft? Ja, de Grindhouse ding. Klopt. Dat was inderdaad heel erg. Ja, met Kurt Russell. Ja, Maar dat deze was geen heeft- Tarantino. Maar. Deze heeft vooral ook weer de technologische ontwikkelingen die met die film gewoon zijn meegekomen. Het ziet er Ja, fantastisch die hele uit. film is natuurlijk helemaal tegen een greenscreen aangefilmd en alleen de acteurs waren echt en voor de rest was alles. Haal Jessica Alba niet tegen. Qua Maar kijkwaarde. Jessica Alba niet tegen en aan de andere kant van het spectrum Mickey Rourke zeker ook niet. Nee. Mickey Rourke is iets, Ja, dat maar is dat iemand is- dat waar is- je eigenlijk altijd aan naar kan kijken natuurlijk. Maar ja, goed, hè, die hele Ook zwart-wit MCU gesproken, feel. die tweede Iron Man was dat geloof ik in die mededeling. Maar goed. Die hele gritty voice-over film noir feel die dat meeneemt, terwijl die allemaal digitaal geschoten is. En dat sommige... Dat wil zeggen, die hele omgeving is geanimeerd, hè? Ja, Dus het is volledig allemaal geanimeerd. digitaal, klopt. CGI, zeg maar. Het is allemaal greenscreen. Ik geloof zelfs dat die acteurs CGI-enhanced zijn, hè? Dus dat een heleboel van die Sommigen wel, ja. ja. En ja, het is helemaal zwart-wit met af en toe een paar van die kleurtinten. Ja, die ja, wordt rode gebruikt. lippen en gele, weet ik veel, jurkjes. Het is een plaatje. En ja, hoe dat gemaakt is. En het was gewoon een tof verhaal, wat ik al zei. Sommige scènes shot for shot vanuit de graphic novel. Was die graphic novel ook zwart-wit? Ja. Oké. Ja, klopt. Dus ja, wat dat betreft absoluut een juweeltje voor mij. Nummer 2, dan gaan we naar de andere kant van de wereld. Terug naar Korea. A Tale of Two Sisters. Jou ook wel bekend. En Even de vierde muur breken. even de vierde muur breken, dat moet gewoon even. A Tale of Two Sisters is een horrorfilm. Maar je hebt in horror natuurlijk heel veel verschillende subgenres. En dit is zo'n film die eigenlijk een beetje tussen een paar verschillende subgenres heen. Ja, op een snijvlak zit hij. Maar het is ontzettend beklemmend. Het is heel beklemd. Het is claustrofobisch. Prachtig gefilmd. Ja, die Koreanen kunnen dat. De Koreanen kunnen, ja. Man. Ik heb dat nog maar heel zelden Ze moeten van de in, comedy in een afblijven, want Hollywoodfilm voorbij zien komen. ze zijn niet lollig, maar oh man, dan kunnen ze een beeldje maken. Ja, en ja, god, het speelt zich natuurlijk allemaal af in dat ene huis. Met misschien de tuin eromheen een beetje. Ja, wezen wel, alleen het begin niet. Maar de beelden, de cameravoering, in de cameravoering zelf zit al de suspense die film nodig heeft. Precies, Zeg maar. God, hoe heet je die regisseur ook weer? En ja, goed, de hele verhaallijn die erbij komt kijken en ook weer de mindfuck die erin, wordt gegooid. Twist. Ik vind het een juweeltje. Dit is ook weer een film. De eerste keer dat ik hem zag had ik echt zoiets van... Ja, wow. Oké, cool. Ja. Dit is even boom. En dit had voor mij echt een hele goede nummer 1 kunnen zijn. Waren het niet dat Mulholland Drive daar al staat. Mulholland Drive is... How come I'm not surprised? Nee, nou god, we hebben die film samen kijken, jaren geleden. En het is... David Lynch. Ja, David Lynch, inderdaad. Het is een film die... We zaten te kijken, we zijn er diezelfde avond, denk ik nog, weet ik al. urenlang over doorgegaan. Ja. Van wat vertelt hij ons nou precies? Ja, om maar proberen te doorgronden waar die film nou eigenlijk over ging. Het is wel een puzzel.
Het is absoluut Ook een dit puzzel. is niet voor iedereen, denk ik. Nee, Als jij, zeker. Nee, dit is wel een film die ik aan meer mensen zou aanraden dan aan die Ja, oké. maar hij is net even wat toegankelijker in dat opzicht dat hij niet zo zwaarmoedig is. Nee, hij is niet zo zwaarmoedig. Ik denk dat dat het punt is. Maar Hij het is wel een film waar je echt je denkhoofd voor moet meenemen. Hij is heel erg woke. Avant la lettre. Ja. Met terugwerkende kracht. Ja, ook dat zeker. Ja, Ja. Ik had daar eigenlijk nog niet eens over nagedacht. Nee, maar dat schiet een auto binnen. Ja. Ja. Klopt. Ja, God, die film is natuurlijk gemaakt. Het is voor mij ook wel een beetje David Lynch zijn magnum opus. Zeker als je zijn voorgaande films erbij bekijkt, een Lost Highway, dat is eigenlijk voor mij allemaal een beetje ook weer met terugwerkende kracht. Hoe heet die thriller ook alweer die hij gemaakt heeft? Die was redelijk succesvol. Blue Velvet? Ja, die zocht ik. Ja, Ook goed, maar allemaal een beetje. ja, maar die is lineairder. Allemaal, En, wat mij betreft, een beetje oefenprojectjes voor wat hij met Mulholland Drive doet. En ja, Mulholland Drive had gewoon natuurlijk die hele goede storylines, meervoud eigenlijk. Ja. Een storyline die tot 2/3 van de film goed gaat en dat je daarna helemaal op z'n kop wordt gegooid. Ja. Het acteerwerk is met Je moet wel opletten. Je moet Ja. wel opletten. Het acteerwerk is met redelijk onbekende acteurs toch van een bijzonder hoog niveau, wat mij betreft. De soundtrack is geweldig. Ja. Het plaatje klopt ook weer, die neo-noir feel die erin Ja, zit. jij bent een noir. Ik ben een noir fan, ja, ja, absoluut. ja. Dus ja, wat dat betreft voor mij met grote afstand de nummer 1 in mijn top 10. Mooi lijstje. En natuurlijk de meest fantastische filmscène ooit, wat mij betreft. De Club Silencio scène, waar Oh ja. God ja. wat een film in een film en dan op z'n kop en tegelijkertijd vertelt over, ja, hij staat in zijn geheel op YouTube voor wie hem wil zien, maar dat is echt hogeschoolfilm maken in optima forma, zeg maar. Mooi lijstje, baas. Ja, ik was daar ook niet ontevreden over. Ik sluit niet uit dat het volgend jaar weer heel anders is, maar zeker. Ja, maar dan leggen we echt volgend wel een jaar weer, lijstje. doen we weer. Dan leggen we ze naast elkaar. Hartstikke goed. Moeten mensen nog knopjes drukken? Nee hoor, voor mij niet. Als ze het leuk vinden mag dat natuurlijk. Oké, nog iets commentaar. Nee, dan Oké. gaan we op met jouw lijstje de volgende keer. Nou, mijn lijstje, de top 5 tot en met 10 doen. Leuk. Oké. Ben benieuwd. Yo.